Van de Ven Schoenmode in Venray viert 40-jarig bestaan. Wij hebben ons altijd gericht op een doelgroep in de comfortsector hoofdzakelijk. Dat is ook een duurzame doelgroep. Mensen met steunzolen, mensen met nieuwe knieën, heupoperaties, hernia en dergelijke. Die kunnen bij ons goed terecht voor een paar goede schoenen en goed advies. Maar daarnaast hebben we natuurlijk ook mooie modieuze schoenen die ook geschikt zijn voor steunzolen. Die ook gaan in breedtematen. Daarbij worden we ondersteund door Niek Ewals, de orthopeed. Die komt maandelijks een gratis voetencheck doen voor de verschillende klanten. Maar als u denkt, mijn voeten hebben problemen, kom dan gerustig langs. Want dat kan ook. We hebben daar genoeg modieuze voorbeelden van. Bijvoorbeeld een Hassia schoen, in breedtematen, voor losse steun. Het kan allemaal bij ons. En daarom bestaan we eigenlijk al zeg maar 40 jaar in Venray.